Mijn naam is Vincent Storymans. Ik ben plaatsvervangend vertegenwoordiger van Nederland in Aruba. Hiervoor was ik plaatsvervangend consul-generaal in San Francisco op het consulaat. Ik heb veel ervaring opgedaan in mijn loopbaan met economische diplomatie. En dat is eigenlijk ook iets wat ik belangrijk vind en wat de komende jaren een hoofdrol zal spelen in het werk van VNO. VNO kun je zien als een soort ambassade of consulaat van het land Nederland in het land Aruba. Daar werken wij met een team aan het goed houden van de relatie tussen Nederland en Aruba. Dat kun je zien op allerlei niveaus. Op het gebied van sociale samenwerking, samenwerking tussen de regering van Nederland en Aruba, het gebied van onderwijs, maar ook bijvoorbeeld samenwerking tussen het bedrijfsleven aan de Arubaanse kant en de Nederlandse kant. En dat is iets waar ik me de komende jaren voor ga inzetten. Dat vindt ook het kabinet van Aruba interessant. Ik heb met minister Wever gesproken over een investeringsconferentie die hij eind maart in Nederland wil organiseren om Nederlandse investeerders aan te trekken om zich op Aruba te vestigen. Daar heb ik ervaring mee, daar dragen wij aan bij. En daar zal ik zelf ook bij aanwezig zijn. Dus wij proberen eigenlijk de relatie zo breed mogelijk te maken en zo goed mogelijk te houden. En dat is mijn opdracht voor de komende 3 jaar en dat zal ik met plezier en overtuiging doen. Ik voel me erg welkom op Aruba. De Arubaanse mensen, het Arubaanse volk heeft mij van harte verwelkomd in hun midden. Dus ik kijk er naar uit om samen met hen en met mijn collega's in Nederland een groot succes te maken van mijn tijd hier. Dat gaat niet om mij, maar het gaat om het Arubaanse volk en hoe Nederland en Aruba elkaar kunnen versterken. Ik denk dat daar veel ruimte voor is en daar maak ik me hard voor.